allemaal en welkom bij een nieuw filmpje van BBB Collab, de Beauty Bloggers Collab. Vandaag tonen we jullie met een aantal bloggers onze favoriete kwasten. We hebben er elk 2 uitgekozen, dus kijk maar mee. Hey iedereen, ook ik ga vandaag jullie mijn 2 favoriete make-up borstels aller tijden laten zien. Het is voor mij een heel erg moeilijke keuze, want ik heb zoveel favoriete borstels. Ik ga ze heel kort laten zien tussen welke ik moet kiezen tussen mijn favoriete borstels. Als ik er echt 1 moet kiezen, dan is mijn favoriete borstel deze. Dit is de Zoeva de Luxe Face Definer. Het is een tapered brush, een spits toelopende poederborstel. Ik vind deze super goed voor mezelf om doorschijnend poeder of om een heel natuurlijk poeder over je fond de teint aan te brengen. Ik vind deze type borstel veel beter dan een hele grote poederborstel, omdat je er veel fijner en veel gedetailleerder mee kan werken. Door de spits toelopende top kan je perfect in de hoekjes van je ogen, onder je ogen, langs je contourlijn, langs je hals, boven je bovenlip. Hij is echt perfect van maat. Hij is super zacht en Zoeva is een perfect merk als je goede kwaliteit voor een goede prijs zoekt, want de prijzen vallen echt wel heel goed mee. Deze borstel is ook perfect wanneer je je oogschaduw hebt aangebracht en je hebt een deel fallout. Wanneer er heel veel losse poedertjes op je kaak liggen, kan je met deze fijne punt heel gemakkelijk net onder je wimperlijn om al de poeder terug weg te vegen. Mijn eerste favoriet is deze contour brush van Real Techniques. Real Techniques is een ongelooflijk fijn merk op het gebied van kwasten. Ze hebben super goede kwasten. Ik heb er een aantal, maar dit is mijn favoriet. Dit is een contour kwast, zoals de naam al doet vermoeden. En deze gebruik ik eigenlijk alleen maar voor bronzer. Deze gebruik ik elke dag opnieuw, al 2 jaar lang, om mijn bronzer aan te brengen. Ik vind het heeft de ideale vorm met een klein beetje puntig afgewerkt, waardoor je heel mooi in onder je jukbeenderen, de zijkant van je neus, ik doe een deel van mijn voorhoofd, onder mijn kin. Deze vind ik ongelooflijk handig daarvoor. Ik heb een aantal vergelijkbare kwasten, maar dit is toch best wel mijn favoriet. Deze zit wel in een set. Ik denk niet dat deze los verkrijgbaar is, maar alle andere kwasten uit deze set vind ik ook heel goed. En Real Techniques is sowieso een merk dat je in de gaten moet houden. Mijn eerste favoriete kwast is deze. Dit is de beautyblender. Je kent het wel, het roze sponsje. Ik gebruik hem al jaren om mijn foundation aan te brengen, dus om hem zo mooi te kunnen instippelen. Maar ik gebruik hem ook om mijn concealer aan te brengen met dat puntje dan. Maar ik gebruik hem ook om mijn cream blush te blenden. Ja, ik gebruik hem echt voor heel wat dingen en ik kan echt niet zonder deze. Dus mijn eerste favoriet, deze beautyblender. Een kwast van Real Techniques die ik heel goed vind. Real Techniques kan je kopen in Engeland. En de Belgen kunnen ze de laatste tijd kopen in Beauty Care. Echt heel leuk, dat is eigenlijk vlak bij de deur bij mij. Dus kan ik er gewoon makkelijk aan geraken nu. Hele kwaliteitsvolle kwasten, kwalitatieve kwasten. En ja, ook betaalbaar, best betaalbaar eigenlijk voor wat je krijgt. Dit is de Blush Brush, gebruik ik dagelijks. Heel fijn en fluffy om blush aan te brengen natuurlijk. En ja, een hele goede kwast, veel haartjes. En het is ook leuk dat het rond afgeschikt is, zodat je snel eigenlijk goed kan blenden. En ja, een mooi kleurtje en het ziet er nog leuk uit ook. Mijn tweede favoriete kwast is deze M.A.C 217 kwast. Het is een oogschaduwkwast en het is niet meteen een goedkope kwast, want hij is van M.A.C, maar ik vind de kwaliteit ontzettend fijn. Dit is ondertussen mijn tweede kwast. Ik heb er nog eentje. Gewoon omdat ik hem eigenlijk zo vaak gebruik, heb ik er 2 aangekocht. Ik gebruik hem om een kleur aan te brengen op mijn ooglid, om een kleur te blenden in mijn crease. Maar hij is echt fantastisch. Mijn tweede favoriet is deze van M.A.C. Dit is de 188, dus een dual fiber brush. Dual fiber brushes zijn eigenlijk met korte zwarte haartjes en daartussen steken wat langere witte haartjes uit. Deze zijn vrij dun en zitten niet dik op elkaar. Niet zo'n stevige, heel flexibele kwast. En deze gebruik ik vooral om highlighter aan te brengen. Ik heb best wel gepigmenteerde highlighters. En deze breng je heel subtiel natuurlijk aan met zo'n kwast. Dit kan je voor nog veel meer andere doeleinden gebruiken, maar dit is eigenlijk mijn highlighter kwast. Dus de 188 van M.A.C. Ze hebben nog wat andere formaten in dual fiber brushes, maar ik vind deze vooral handig
Voor highlighter kan je een mooie op je jukbeenderen, op je neusbrug. Zelfs je cupido boogje kan je hiermee doen met wat oefening, maar eigenlijk doe ik het altijd met mijn pink. M.A.C heeft ongelooflijk goede kwasten. Ze zijn wat aan de prijzige kant, daardoor dat dit mijn enige M.A.C kwast is. Maar ze zijn wel de investering waard, vind ik. Vooral deze, de iets specialere kwasten dan. Voor borstel nummer 2 kies ik voor deze. Dit is een supergoed blending penseel van Inglot. Momenteel hebben wij enkel nog maar 1 winkel in Hasselt. Dus ik heb helemaal niet veel producten van Inglot. Ik denk dat ik er 2 heb. En dit is echt het beste blendpenseel dat ik ben tegengekomen. Want ondertussen ben ik al op zoek gegaan bij andere merken om een reserve goed blendpenseel te vinden. Maar deze grootte is perfect. Niet te groot, niet te klein. De haren zijn niet te hard, niet te zacht. Want sommige zijn ook veel te zacht, waardoor je te veel plaats gaat bedekken met je borstel. En dat is ook niet de bedoeling. En een blendpenseel heb je absoluut nodig. Achteraf, nadat je je oogschaduw hebt aangebracht, altijd goed even over de hardere lijnen van je oogschaduw gaan, zodat deze heel goed uitschaduwen en dat je de perfecte smoky eye krijgt. Dus ik heb nog geen enkel blendpenseel gevonden van een ander merk dat echt even goed is als dit. Dus dit is mijn tweede topfavoriet. Een kwast met superveel haartjes, zoals je kan zien, heel erg zacht en fluffy. Om poeder aan te brengen, dit is dan ook de powder brush van Real Techniques. En heel makkelijk om na een look, na je foundation, poeder aan te brengen, zodat je niet gaat glimmen. Zo, dat waren al onze favorieten. Laat ook zeker weten wat jouw favoriete kwasten zijn. En bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Bye!